Ik ben vaandeldrager van beroep. Bij een dorpskapel in de Achterhoek. Dat lijkt misschien een leuke baan. Ja, je moet er maar eens aan gaan staan. De hele dag dat vaandel hoog. Ik wou maar dat het ding de lucht in vloog. Radon. Radon, brother. Als het warm is, krijg ik het heet. Loop ik uren in het zweet. In de winter word ik blauw. Ja, niet van de drank, maar van de kou. Oh nee, dat valt beslist niet mee. En om me heen maakt iedereen kabaal. Met slaat en blaast op grote schaal. Vooral die met die grote trom, die slaat er als doorheen. En dan die met die bekkers, man, dat gaat om merg en been. Nee, dat vaderdrag is niet leuk. Je sjouwt je de hele dag gebruik. Voor alles het waait, valt dat niet mee. Huis, vandaag morgen stop ik ermee. Ik hou het echt niet lang meer vol. Vaderdrager, doe maar een lol. Krijg de krant wel in mijn hand. Gooi het vaandel morgen lekker aan de kant. In het zwembad loop ik zwaar verschut. Mijn navel, man, dat lijkt wel een echoput. Dat komt, ik draag al van het begin. Daar die grote vaandel in. Met het zat, ja meer dan zat. Ik word al misselijk bij het woord alleen. Dan spring ik door de ramen heen. Het vaandel, dat scheur ik in stukken. En die stok breek ik in twee. Begraaf het hele zoutje of ik trek het door de play. Het is eigenlijk een familiekwaal. Misschien daarom dat ik er zo van bal. Bijvoorbeeld mijn opa en mijn oude heer. Die kregen allebei een vaandelsweer. Het is daarom dat ik ervoor bedank. Ik zoek wel een baantje bij de vacaturebank. De vacaturebank. Goedenavond, dames en heren. Hier volgt weer een overzicht van de vrije banen en beroepen. Vaandeldrager met de diploma's vaandel A en B. Dorpskapel, de Achterhoek. Maar als je het zo goed weet, doe het dan zelf.